is begonnen bij het gegeven wat Simme en ik denk ik sowieso in elke voorstelling hebben die we maken. Dat er in onze voorstelling vaak veel taal is. En de muziek fungeert heel erg als motor onder dat manisch-depressieve personage. Dus in het eerste deel heb je een Balkan-gedeelte. Die fungeert heel erg als ontsnapping en als muziekkleur aan de Goochelshow. En op een gegeven moment komen we in de zee terecht. En daar klinkt echt de oceaan. Waarin we ook veel meer de invloeden van het Amsterdamse Andalusisch Orkest laten klinken. Dus daar komt ook veel meer soort Arabische invloeden die Dwight en Lea meenemen vanuit het orkest. Nou, wat fijn is aan het proces, is dat het voelt voor mij alsof we muziek en het verhaal samen opbouwen. Ja, en er komen heel veel termen voorbij, muzikale termen die misschien niet in de westerse muziek bekend zijn. En Taksim bijvoorbeeld, eigenlijk is dat een improvisatie. En je hebt dan een startpunt, we hebben een toonladder die je dan pakt of zo bijvoorbeeld. Je kan gewoon... Dat is gewoon een majeur. En dan kan je een melodie op spelen. Mensen die komen kijken kunnen verwachten van de muziek dat ze allerlei elementen herkennen, misschien van verschillende stijlen die eigenlijk een soort van naadloos in elkaar overgaan. Uiteindelijk was daarin een idee dat we vanuit die tegenpolen en die oceaan gaan we steeds langzamer richting een interventie. De instrumenten steeds wat meer naar de achtergrond verplaatsen en dat eigenlijk de stem van ons het overneemt om nog meer bij het persoonlijke, het kwetsbaardere, het onontkoombare te komen.